Met de jonge activist Jamiro Pink spraken wij over een terugblik van het jaar 2020, maar meer een terugblik voor hoe dit jaar is geweest voor met name onze jongeren. Hoe is het beleid van deze regering tot nu toe geweest richting jongeren en wat willen jongeren graag voor 2021? U hoort Jamiro Pink in gesprek met TBN Prime Alert. Cameraman Raj Mahangu legde het volgende interview vast. De zaken die toch zijn blijven steken dit jaar, hè, want het is een bijzonder hectisch jaar geweest. 2020, je zou je eens denken, ja, zo'n mooi getal, maar ja, betrangen en zodoende zijn er wat punten die wij als land waarmee we te kampen hebben gekregen. Een nieuwe regering is komen zitten, een hele COVID. Ja, een pandemie, we krijgen te kampen met een pandemie. Dus het is natuurlijk goed dat we aan het eind van het jaar een beetje gaan evalueren en kijken hoe we dingen in 2021 beter kunnen doen. En ja, zoals u het aankondigt, een van de jonge activisten. En de taak van een activist is om mensen ideologisch te scholen en zodoende met ze bezig te zijn. Dus vandaar dat ik u persoonlijk en het station TBN heel erg respecteer. Want jullie zijn echt een van de weinige mensen die educatief willen bezig zijn. Hè? Want eerlijk gezegd, de media vandaag aan de dag is af op zelfmoord. In de zin van, die mannen hebben geen belangstelling om educatief bezig te zijn. De man make money en ze draaien een heleboel sensatie in die ruis kan starten in die samenleving. Dus vandaar dat ik ook de TBN-familie een harte dank wil leveren. Dat jullie ook helpen aan, dat jullie een bijdrage geven aan het opvoeden van deze samenleving. Ja, precies. Ja. Wat zijn vooral zaken die jongeren hebben bezig gehouden dit jaar? En u zei het al, het is een zeer bewogen jaar, vooral mede gelet op COVID-19. Ja, kijk, ik ben zo'n beetje onder de jongere gemeenschap, hè, en ik luister zo'n beetje. En zaken die ze heel erg verkeerd gezind zijn, is wat de regering nu eigenlijk doet. En we hebben gestemd op een nieuwe regering, een nieuwe wind. Maar als ik eerlijk gezegd een evaluatie moet maken van wat er bij de vorige regering gebeurde en deze, is het enigste verschil dat ik constateer dat Bouterse zijn vrouw niet 10.000 posities gaf. Begrijp je? Dus dat zijn dingetjes die waarnaar de jeugd wil kijken van ik wil ook een toekomst hebben. Ik wil later ook mijn huis kunnen bouwen, mijn auto kunnen kopen. En waar start je nu in deze tijd? Begrijp je? Dus de regering moet dit soort dingen gaan aanpakken. Ze moeten de mensen eigenlijk niet voor een loopje in de park zien te nemen, om het eerlijk zo te zeggen. Ik luister echt naar mijn leeftijdsgenoten en brada, dat ding ziet er niet mooi uit. Ja, de standpunten eigenlijk, of tenminste de beloftes die zijn gedaan voor de verkiezing, worden nu niet waargemaakt. En ik tenminste als jonge burger van het land die echt iets van dit prachtig land wil hebben, ziet dat dit niet goed gaat. Vandaag aan de dag, hoeveel mensen in de politiek durven hun vinger op te steken en te zeggen, of ze bij namen te noemen, laten we ze bij namen noemen, de handelaren hier in het land, toch? De importeurs. Die mannen importeren de boel voor je, waaraan er dadelijk allerlei valuta-interventies gepleegd moeten worden. Ik hoor ze het zo mooi uitleggen in de media, maar eerlijk gezegd weten we waar dit probleem zit. En ik zag dat u eergisteren iemand heeft geïnterviewd die over kippen sprak en mest. En waar gaan we naartoe? Begrijpt u? Men praat over, we kunnen geen mest vinden om Surinaamse kip is nu 2 keer zo duur als die buitenlandse bootjes. En dan moet je je afvragen, waar ligt het probleem eigenlijk? Begrijp je? Het is dat wij als consumenten zelf niet bewust zijn van wat wij met onze economie doen. We moeten bewust zijn welke kant, welke richting we op willen gaan met onze economie. En dat komt doordat wij in de eerste instantie te veel importeren. We zijn te afhankelijk van de import en dat is niet goed voor je land. Je moet qua je voedselvoorziening in de eerste instantie eerst
onafhankelijk zijn van het buitenland en daarna kijk je wat je kan exporteren. Maar 99% van alles importeren we hier. En dat zegt mij dat we echt diep in de put gevallen zijn. En dat we vandaag aan de dag een vicepresident hebben die ons komt zeggen, no Axmi Lolo Sani, dan zegt het jou hoe ver we teruggevallen zijn en geeft jou eigenlijk het niveau aan. Begrijp je? Dus 2021 wordt een jaar waar we gaan moeten werken. Begrijp je? Het wordt een jaar om kenki praxeri naar Makandra, hoe wij eigenlijk dit land vooruit gaan kunnen brengen. En dat gaan we kunnen doen door de productiesector op gang te brengen. En ik probeer heel hard de jeugd bewust te maken dat qua onze voedselvoorziening in de eerste instantie, dat industrieën hier in het land van de grond moeten komen. En ja, als je nu even een kijkje moet nemen, loop maar naar de Hakerenbank, Handels- en Industriebank. Ga met jouw plan dat je iets wil ondernemen qua produceren. Hiervoor ga je die lening niet geven, omdat de man, je komt aan die mannen hun brood. Jij bent hun brood, want jij moet komen kopen wat hij voor je importeert. En daarom vind ik het een beetje erg. En vandaar dat ik ook hier in de media probeer mijn stem, of tenminste mijn bezwaren. Want ik kijk natuurlijk naar toekomstperspectieven voor het land. En daarom wil ik het ook zo via uw kanaal bekendmaken aan de gemeenschap. Dat wij een beetje dit soort dingetjes in mind moeten houden. Begrijpt u? COVID-19 heeft heel wat zaken meegebracht. Het heeft ons heel wat dingen geleerd. Hoe zijn jongeren volgens u, heer Pink, vooral omgegaan met COVID-19? Nou, en welke kansen hebben ze allemaal hieruit kunnen benutten? Ja, kijk. Ons leven is zwaar gebukt gegaan onder de sombere deken van armoede. Tenminste, slecht beleid, slecht bestuur, slecht financieel beheer, toenemende muntontwaarding, onbeschafte corruptie en een chaotisch beleid ten opzichte van buitenlandse relaties en mogelijkheden. En als je praat over wat voor kansen deze jongeren hebben geen kansen. Als ik het kort zo zetten, kijk maar naar onze educatie. De rangvoorwaarden. Onderwijs moet toegankelijk zijn voor ieder. En men moet het echt gaan reorganiseren, want onze jongeren raken gedemotiveerd in de schoolbanken. Ik was laatst op een maand in Taki en ik vertelde van, ik vraagde die journalist, wie heeft Amerika ontdekt? Men zegt Columbus, hè? Maar het is inmiddels gebleken dat het niet zo is. Maar als je je diploma wil hebben, moet je weten dat Columbus het ontdekt heeft. En dat is eigenlijk die tekortkoming vandaag aan de dag in het onderwijs. Ons onderwijssysteem is ontwikkeld speciaal voor ons, om ons achter te houden en ons allerlei onnodige zaken te... Maar je hebt die diploma nodig. Begrijp je? Dus men gaat het onderwijs moeten reorganiseren. Dat toegankelijk is voor onze jongeren. Want jongeren willen dingen kunnen waarnemen. Ze willen dingen kunnen zien. Ze willen die interactie kunnen zien. En vandaar dat wij de conclusie trekken dat onderwijs eigenlijk niet helpt vandaag. Het werkt niet voor ze. En zodoende praat ik met mijn leeftijdsgenoten. Je houdt ze een beetje gemotiveerd. Want wij weten allemaal dat educatie de stap is naar succes. Maar brada, code eerlijk. We zien dat het ook heel erg misgaat daar. Dus vandaar ook dat ik op dat vlak mijn bezwaar bekend wil maken met het ministerie van Onderwijs, die heel wat mooie plannetjes heeft. Dat ze die daadwerkelijk tot toepassing brengen voor onze jonge mensen. Dat we gaan leren zaken die we nodig hebben. Nodig hebben in deze maatschappij. Want we wonen in een heel klein, we wonen in een kleine gemeenschap, een kleine maatschappij. Maar geen 700.000 mensen, maar op Pinaren zo. Dan is er iets mis met ons. Hè? Ja. En zodoende kan je ook zien dat, ik had laatst gevraagd, ik kom de klas binnen en ik vraag die kinderen, wat dat je nu aan hebt, aan je lijf, is in Suriname gemaakt. Zelfs je tanden zijn 90% buitenlands, omdat alles dat je eet vanuit het buitenland komt. Begrijp je? Dus wij moeten daarmee heel veel rekening gaan houden dat wij industrieën hier in het land van de grond moeten krijgen. En wij deze jonge Surinamers nodig hebben om te werken voor onze maatschappij. Om te werken om ons land vooruit te brengen. Want elke kans die ze vinden, gaan ze naar het buitenland.
elke kans die men kan vinden om te vluchten, ja, vluchten, zich ergens anders te gaan vestigen, gaat men naar het buitenland. En hoe abstrana manu van uru, voor mij, den passie gi unu, we hebben mensen in de technische school, voor kon bouwen infrastructuur gi unu, nou was strana ma moest mek de broeiki, nou was strana ma moest mek de passie, en nou was inkritrama. Begrijpt u me? Dus eigenlijk, de reden, de boodschap van deze hele interview is eigenlijk dat Kenji Praxeri Manga Makandra, hoe wij dit samen gaan kunnen oplossen in 2021. En dat moment kan komen dat ik samen Ubema Paka Kondredis aan. En dat wij samen iets kunnen betekenen voor dit prachtig land. Als wij geloof hebben in de rijkdom die ons geschonken is, in onze mensen en onze natuur, dat wij daadwerkelijk tot uiting moeten gaan brengen. En om daadwerkelijk daartoe dan te komen, heer Pink, hoe zou de regering dan haar beleid moeten uitstippelen? In de eerste instantie, we moeten weten dat de mens centraal staat in dit gebeuren. Ja, je kan komen zeggen dat je privileges hebt en je dochter ook van die privileges mogen genieten. Maar uiteindelijk zijn het mijn belastinggelden die daarvoor betalen. Dus in de eerste instantie ga je me goed verantwoording moeten afleggen wat met mijn belastinggeld gebeurt. En daarnaast ga jij de zaken voor me moeten, voor de zaken voor mij in orde. Want je werkt voor mij uiteindelijk, voor het volk. Het is voor mij. Dus je gaat de instituten in orde moeten maken dat ik daar kan komen. Begrijp je? Je werkt voor mij. Dus de regering moet daadwerkelijk zaken in orde maken voor die gemeenschap. Dat zij een stepping stone kunnen zijn naar grotere hoogtes van dit land. Dat wij welvarende periodes tegemoet kunnen gaan. En dat wij iets kunnen maken wat mooi, kan ik wel mooi zijn van Kondredis. Tot slot, welke oproep plaatst u naar jongeren voor vooral 2021? Nou, in de eerste instantie, ik sprak over het onderwijs, maar we hebben het nodig. Dus de schoolbanken niet verlaten. Het is in de eerste instantie. Tweede, dat wij nu meer dan ooit heel creatief gaan moeten zijn wat betreft de zaken om ons heen. Hoe wij een aangename levenssfeer voor elkaar kunnen creëren. En ik ben begonnen met heel wat projecten. Projectplannen die ik heb uitgeschreven voor 2021. Kijk maar, bijvoorbeeld in mijn buurt heb ik, we wonen hier langs een berm en een goot. Hè, en ik heb heel wat jongeren bij elkaar gehaald om dat wij 2021 de buurt eigenlijk voor een contributie gaan vragen. Dat wij onze directe omgeving schoon kunnen houden. Begrijpt u? Dus het is dan een wisselwerking dat we jongeren de gelegenheid geven te werken. Of dat ze geen kwaad hoeven uit te voeren om aan centjes te komen. En dan tegelijkertijd dat wij als buurt een heel mooie en schone omgeving hebben. Begrijpt u? Dus dat zijn natuurlijk dingetjes, initiatieven die ik neem om de jeugd bij elkaar te brengen. Dat we iets hebben te doen en dat tegelijkertijd ook bijdrage levert aan de opbouw van ons land. Dank u wel en all the best voor 2021. Dank u wel en hetzelfde voor u, de gehele gemeenschap en vooral de TBN-familie. Heel veel power en ik vind het prachtig wat jullie doen. Ga zo door.